Precies, dat was een uitdaging. Dat was natuurlijk iets moeilijks om voor jezelf te beginnen. Zeker ook dat in het verleden mijn ouders beide succesvolle horecaondernemingen hebben gehad. En zelfs mijn broer ook al eigen zaken had. Dus dat was moeilijk om dat te evenaren. Dus dat was ook een mooie uitdaging om voor jezelf te beginnen. En dat is toch wel succesvol gebleken. Succesvol, dat blijkt wel nu 10 jaar later. Maar dan niet van thuis uit de horeca kriebels gehad, toch? Nee, precies. Niet de horeca ingegaan. Nee, ik zag natuurlijk wat dat inhield. En dat was hard werken. Niet dat dit niet hard werken is, maar op een andere manier. Tevens zag ik natuurlijk heel veel mooie dingen in het horecavak, maar ook de nadelen gelijk. Dat heeft ook te maken met privésituaties. Dat je denkt van, misschien is toch wel een andere weg inslaan niet verkeerd. Ja. Ja, dat je natuurlijk bij de mensen thuis komt, hun privésituatie bekijkt en daar iets mee kan gaan doen. Je komt bij mensen die iets moois hebben te verkopen, hebben mooi ingericht. Dat is natuurlijk een hele mooie uitdaging om dat te vermarkten en vervolgens dat aan iemand te verkopen wat daar vervolgens plezier van heeft. Dus dat geeft een heel goed gevoel als dat uiteindelijk allemaal lukt. Als dat lukt. Want je raakt natuurlijk iets persoonlijks van die mensen. Hè? In de zin van, het is hun woonomgeving. Dus hoe gaat dat om het vertrouwen te winnen van, wij kunnen dit voor u in de markt zetten? Precies. Het is niet alleen het zakelijke stuk, het is ook het emotionele stuk. Iemand heeft ergens lang gewoond vaak en met heel veel plezier, heel veel dingen meegemaakt in de woning, positief of negatief. En dan wil je natuurlijk ook dat zeker aanhoren en daar ook positief in staan om dat uiteindelijk naar een volgende persoon over te geven. Alleen, dat is natuurlijk moeilijk, want iedereen bekijkt toch een woning op zijn eigen manier. Dus wat voor de een mooi is, hoeft voor de ander niet mooi te zijn. Nee. Dus dat is toch soms een uitdaging. Maar dat maakt het ook leuk aan het vak. Dat je toch telkens op een andere situatie terechtkomt. Wij gaan natuurlijk gebruik maken van een fotograaf. Die hebben toch net wat meer expertise dan als we het zelf doen. Dat hoeft niet bij iedere woning, maar zeker in de hogere prijsklasse dan moet je dat in één keer goed doen. Of woningen wat moeilijker zijn te fotograferen. Mensen kijken toch eerst naar de foto's, spreekt dat aan, lezen ze de tekst en kijken daarna naar plattegronden. Dus tegenwoordig wordt dat ook allemaal digitaal gedaan, dat mensen een heel goed beeld hebben waar alles ligt. De keuken, de woonkamer, de ruimtes, wat ze ermee kunnen. Vervolgens verwerken we dat in een mooie presentatie. En dat doen we natuurlijk promoten op de bekende websites zoals Funda. Maar Facebook is steeds ook meer een medium wat gebruikt wordt. Instagram, waar de jongeren veel meer mee bezig zijn. En daar komt natuurlijk foto's heel erg naar voren. Spreekt dat aan, dan is het belangrijk dat ze gelijk contact kunnen opnemen en gelijk een afspraak maken. Nou, dat gebeurt natuurlijk ook steeds meer digitaal via de mail, telefonisch of terugbelverzoek. En vervolgens kunnen ze waarschijnlijk op korte termijn ook al zelf gaan inplannen. Dus wanneer dat ze zelf willen gaan kijken, dat ze dat doen. En dan zijn wij vervolgens daar. Dus er zijn natuurlijk nog heel veel stappen die wat gaan komen. En dat zijn natuurlijk ook mooie uitdagingen voor de toekomst. Je zegt het al, als je een auto wil kopen en er staat in een garage geen enkele auto te koop, dan zul je waarschijnlijk niet naar binnen lopen. En dan zul je waarschijnlijk ook geen auto kopen of daar iets gaan doen. Dus wat belangrijk is natuurlijk het aanbod, dat is natuurlijk je presenteerplaatje. Dus je moet zorgen dat je voldoende aanbod hebt. Nou, dat is moeilijk. Er is steeds meer mensen die verkopen heel snel. Dus je bent toch vaak lang bezig om een woning online te hebben, om alles goed te doen. En vaak zie je dan dat die binnen een week verkocht wordt. Dus je loopt soms achter de feiten aan. Ik denk dat wij een kracht hebben dat mensen vaak toch nog naar ons toe komen. Dat we gelukkig niet te veel hoeven te adverteren. Dat we ons werk goed hebben gedaan. En dan heb je toch van de mond-op-mond reclame. En dan zien we toch dat we gelukkig veel aanbod krijgen. Daarnaast hebben we nog een aparte verhuurtak. Dat is ProHousing. Daar zien we natuurlijk ook dat wij woningen verhuren. En die wat op een gegeven moment toch verkocht gaan worden. Of beleggers waar we voor verhuren iets nieuws gaan kopen. En waardoor we iets nieuws krijgen als aanbod. Dus je ziet toch wel dat de markt ook van twee kanten te bespelen valt.
Ja, dat is iets nieuws. Natuurlijk ook mede dankzij jullie daar goed in de markt gekomen. Dat wij hebben geadverteerd in de hogere prijssegment met exclusieve huurwoningen. Dus in heel Zuid-Limburg doen wij huurwoningen verhuren. Veelal voor expats, buitenlandse bedrijven. Die wat werknemers hier voor een bepaalde periode stationeren. En die hebben gewoon vaak hoge budgetten. Ja. En dat begint vaak vanaf €1000. En ja, je kan het zo vaak soms niet zo gek bedenken. En die vraag, die was er? Ja, neem het aan wel. Die was er, natuurlijk, ja, zeker. En je wilt natuurlijk ook niet een exclusieve woning tussen een studiootje van €500 hebben staan. Dat wil je toch ook op een bepaalde manier presenteren. Ja. En wij dachten eraan om dat op een hele exclusieve manier te gaan doen. Ja. Aparte websites, aparte ingangskanalen bewandelen en daar op een andere manier het presenteren te doen. Dat is inderdaad een goede uitdaging. Ja. Daar zie je natuurlijk dat er toch 2 kapiteins op 1 schip zijn. Ja. Dus dat is soms moeilijk om dan beslissingen te nemen. Gelukkig doet hij iets anders dan wat ik doe. Dus hij heeft zijn eigen bezigheid. Ja. Hij stuurt voornamelijk personeel aan, is meer met de verhuur bezig en ik meer met de verkoopafdeling. Dus zodoende dat je toch ieder zijn eigen koers kan varen. Ja, ik kan me voorstellen dat iedereen soms elk een eigen mening heeft, maar je hoort ook vaak dat houden elkaar wel scherp door daar over elkaar in discussie te gaan. Ja, exact. Inderdaad zijn beslissingen wat je neemt niet altijd misschien goed. Achteraf dacht, had ik dat maar eerst even overlegd of met iemand erover hebben kunnen praten. Ja, dat is wel fijn. Je hebt daar wat meer ruggespraak in. Ja. Stabiliteit. Je ziet natuurlijk makelaars wat voor de crisis zijn begonnen, dat die op dit moment toch moeite hebben om de rug recht te houden. Dan zou je denken in een goede tijd, dan komt dat vanzelf. Maar juist nu is het belangrijk om verschil te blijven maken. Ook te blijven investeren. Je ziet in ons vak dat je het niet meer met een advertentietje in de gezet kan doen, in de krant. Dus je moet dat toch steeds meer digitaal mee doen. Social media is het belangrijkste. Ja, je gaat steeds verder met die technologie. Dus ICT is gewoon een heel belangrijk onderdeel van je bedrijf geworden. Ja, daar moet je in blijven investeren. Dus innoveren is zeker heel belangrijk in de makelaardij. Ja. Want de vraag is wat wij ook altijd stellen, bestaat ons vak nog over 20 jaar? En dat is natuurlijk een goede vraag om over na te denken. Ja. Ja. Ja, maar gaat dat niet heel anders uitzien? Ja. Risico lopen. Ja. Dat durven te ondernemen. Niet zozeer financieel alles op een weegschaal gaan leggen. Ik denk dat je uiteindelijk gewoon ervoor moet gaan en misschien all inzetten. En daarvoor blijven gaan. En niet opgeven. Zeker niet terughoudend gaan worden. Uiteindelijk komt het goed. Hè? Als je passie hebt en je ziet daar mogelijkheden in, dan moet je daarvoor gaan. Dan moet je dat doen.